mijn vrouw staat met een paard en charmaten van Mohammed. Mijn zoontje op gestolen fiets, die was gratis en voor niets, goedkoop een slotje opgezet. Dus je dorp, ik weet nog goed, die was weer dus met stroom en gas. Mijn vrouw was de hele dag aan het rijden. Een trui van echte schapenwol, we dronken bier met alcohol. En ze schat, ik wil graag vrijen. Ik was heel blij dat ik hierheen kon komen. Naar deze mooie kavelaan. Maar ik had echt nooit kunnen dromen. Die social loopt uit de hand. Ik ging toen werken in een fabriek, maar die machine was antiek. Dus ik zei, baasje, kom eens kijken. Moet je eens zien hier die machine. Wil je een nieuwe kop misschien, maar baas zegt, je moet niet zeiken. Ik zeg, machine, chef, gevaar. Straks zegt die boemen liggen daar. En je kan bellen, ziekenwagen. Ja, dan zit ik in ziektewet en lig ik de hele dag in bed. En moet ik vrouw van alles vragen. Ik was heel blij dat ik hierheen kon komen. Naar deze mooie kavelaan. Maar ik had echt nooit kunnen dromen. Die social lopen uit de hand. Nu is voorbij die mooie